Het weekcentrum in de Oude Huishoudskwalle is heel wichtig voor de Lemmerweg West in Snits. Je kunt er eten, drinken, darten en nog volle meer voor het grote verskaat om bewoners van de wiek. Op 1 oktober giet het gebouw oer van de gemeente Zuidwest-Friesland naar Wenningbouwstichting De Wieren, die het uiteindelijk slopen wil. Om op tijd alles eruit te helpen, wil wiekvereniging De Watertoren het centrum 1 mei al sluiten. En dat vinden de vrijwilligers heel verdrietelijk. Als vrijwilligster heb je al die jaren van alles opgebouwd. En met mij veel meer. En als dat stopt, dan is alles weg. En dan wordt het hier een hele dode wijk. Er is lang hoe lijn met de gemeente en de Wenningbouwstichting, maar er waart maar geen alternatief plakvoen voor het wiekcentrum. Iedereen belooft wel wat, maar er komen geen concrete afspraken. Maar van de midden liek je de gemeente en de Wenningbouwstichting dus een oplossing voor te hebben. De Wieren wil het wiekcentrum vol zitten litten, zolang net duidelijk is wat er na de sloop gebeuren moet met de groen. En dat kan nog wel jerend worden. Maar dan moet de gemeente garant staan voor de extra kosten en moet de gemeente voor een definitieve oplossing zorgen. Ik verwacht dat de gemeente positief gaat reageren en dat we er dan op korte termijn uit gaan komen. De wiekvereniging is wiesmeid nijs, maar officieel is natuurlijk nog niet regelen. Zolang wij niks zwart op wit hebben, ik heb 1 brief en dat is 1 oktober dat we eruit moeten zijn. En zolang ik daar niks tegenover heb staan, blijft die 1 oktober vaststaan. En voor ons dus 1 mei. Er is nou in alle gevallen een kans dat alles dus nog goed komt. Vraag bleef hoe het eerst A4 komen koe. Het is vreemd, maar dat krijg je omdat de verschillende partijen met verschillende belangen aan tafel zitten. Ja, en soms even wat meer tijd kost om bij elkaar te komen dan je lief is. We het vervolgen, zullen we maar zeggen.